Beste Belgische prestatie 1:50:32 van Tariq Moukrim. Staat daar nu bijna in de top 10 in België. En het is Gillian Baten die daar met een versnelling de hele bende op een lijn trekt. U herinnert zich misschien nog het kampioenschap van Oost-Vlaanderen een tweetal jaar geleden, waar Jan van den Broek toen de beste wereldjaarprestatie neerzette. De beste wereldjaarprestatie is 1:48:14. Er is nog niemand in de wereld die op dit moment die limiet van 1:47 voor Sopot liep. Het is Van den Broek die zelf in 41 doorkomt aan 300 meter met Baten die hem wat opjaagt. En Van Schouwbroek in de derde stelling, de man van Arendonk. Kom maar, Gillian! Dan Benschop, Nakkaert. Dit is Tom Heremans die het derde loopt. Want dan krijgen we pas in voorlaatste positie Jonas van Schouwbroek. En Gillian Baten blijft daar in het spoor van Jan van den Broek. Hier na 600 meter 1:23. Dat betekent een rondje 27 om onder die 50 te komen. En het is nu Jan van den Broek die gaat versnellen. Baten die daar heel goed nog doet in zijn spoor. Het Heremans voorlopig derde en daar aan de achtergrond zien we Hans Sommeij opkomen. Die wil nog een keer dat podium op van het kampioenschap van Vlaanderen. Jan van den Broek. Kom maar, Gillian! Van Moukrim van de tabellen. Nee, dat lukt niet. Het wordt 1:51:3.